Je nieuwe single, dat is ook een bijzonder liedje. Ja, dit is een heel bijzonder liedje. Voor mij sowieso. Het is een hele persoonlijke touch zit er natuurlijk aan. Het gaat over mijn vader die niet lang geleden een ernstig herseninfarct heeft gekregen. Waardoor hij nooit meer kan gaan praten, lezen, schrijven, nou, noem het maar op. En zijn hele geestelijk vermogen is ook aangetast. Ja, ik kom uit een heel hecht gezin en zo voed ik mijn kinderen ook op. En ik ben gewoon ontzettend blij dat mijn vader er überhaupt nog is. En ja, ik wil ook niet alleen maar goeds daarover praten. Maar in dit geval vind ik gewoon dat je moet blij zijn als je je ouders nog hebt. En in dit geval heb ik gelukkig mijn vader nog. En heb ik dit mogen doen voor hem. En heeft hij het meegemaakt en heeft hij ervan genoten van A tot Z. En dat is hetgene wat voor mij belangrijk was. Is dit de belangrijkste single uit je carrière? 100%. Ja, zonder twijfel, 100%. Nou, ik kwam eigenlijk in aanraking met Studio One. Met Johnny Sap en Justin Piepelenbos en Henny Thijssen. Daar heb ik aan hun gevraagd of zij mijn gevoel wat ik heb voor mijn vader, of ze dat in een lied kunnen verwerken. Nou, en daar is dit uitgekomen. En ja, je moet je voorstellen, ik kwam daar in die studio binnen en Johnny belde mij op en die zegt: Den, je moet hem nu komen inzingen. Ik zei: ja, maar ik heb het liedje nog nooit gehoord. Ik weet nog geen titel, ik weet nog helemaal niks. Hij zei: nee, je moet echt komen, ik weet zeker dat je het hoort. En als je het hoort, dat je het gaat doen. Nou, ik ga zitten in die studio en het mooiste van alles is, en ik lieg er echt geen woord om, ik zat er met 4 man, onder andere Johnny Sap dan. En de eerste tonen beginnen en het werd ingezongen door de producer. En ik begon al te huilen. Maar dit is omdat het persoonlijk is natuurlijk. Maar voor hun was het niet persoonlijk. En toch voelden ze die emotie. Toen heb ik 1,5 uur mezelf afgezonderd. Het liedje in me opgenomen. En toen heb ik hem ingezongen. Ben je alweer aan het nadenken over een opvolger? Ja, we zijn sowieso, blijf ik bij deze groep. Waar ik nu zit. Ik vind de kwaliteit die zij bieden, vind ik echt hoog. Hoger dan elke single die ik nog heb gemaakt. En dat voelt natuurlijk goed. Alleen we kunnen natuurlijk niet alleen maar mooie liedjes gaan doen. Dus ik heb ook gezegd dat het volgende nummer moet een pakkend nummer zijn, up-tempo. Maar wel met de kwaliteit die dit nummer, wat ik nu heb uitgebracht, ook heeft. En, dus ik ben ontzettend benieuwd wat daaruit gaat komen.